Is hier nou voorsnoepje in mijn mond? Moet even zingen hoor, voor mezelf. Maar een ander doe ik niet. Ik ben jarig vandaag. Ik word 55 jaar. Er is er een jarig, hoera, hoera. Dat kun je wel zien, dat is hij. Dat vinden wij allen zo prettig, ja, ja. En daarom zingen wij blij. Hoera, hoera, hoera. Meer weet ik er niet van. Nog twee rode onderzegels. En ze zijn zo negatief over die jongen. Dus de mensheid hard voor iemand anders. En voor de eigen. Voor de eigen niet. En ze zijn nou zelf dat pak overkopen. Nee, je maar al te graag. Je hebt er al 500.000 mee gewonnen. Hoi, kip. Dat is niet slim, man. Domerik, die vent, of hij maar half tijd hebben. Ik ben wel naar de wc geweest, dat wel, maar ik heb nog buikpijn. Maar ik ga direct op het kerkhof wandelen. Dat is goed voor de darmen. Dan zijn ze in beweging. Maar ik heb daar toch een plek voor gemaakt. Nou zeg. Ik dacht dat ik mijn eigen goed voelde. Zijn. Ik ga hem in. Mijn kraal. Raam voor
zo willen waarmaken. En de tas. Met alles erin. Even in de buitenspiegel kijken voor het verkeer dat eraan komt. Dan komen we over een. We rijden allemaal midden onderweg. Dus dan kan ik wel uitstappen. Wat een drukte hier. Dan gaan nou een andere gieten. Maar zijn nieuwe spray erin. Ruikt naar spiritus. Ja. En ik hang er met mijn kop boven, dus ik ruik dat heel goed. Als je helemaal vol had, dan kan er wel meer bij, maar dan hoor ik het ernaast. Wat? Nou hoor maar, ze zet mij al zelf een berkje.
je al te stoppen had, dan wou jij niet vol. Maar hier haalt. Maar ik heb er nog een. Wordt er vandaag hou je hier naar begraven. Nou ben ik moe. Dit is. Dat is de overbuurman. Hebben ze steren omheen gedaan. Natuursteen. En een grijze grind. Dat is mooi. En hier. Allebei. De nieuwe steen. Jacques Gerlach en Frans Lind. Mooie stenen allebei. Liggen ze er weer mooi bij. Nou, deze nog. Zo. Moet hè? Dan zijn die lawaaimakers tenminste een eind weg. Het is veel gereden door. Gisteren, hè. Afwasborstel bij. En omdat er nog sop in zit, drijft, doe ik lekker die hele opstaande stien. Even schoonmaken. Het hartje. De achterkant niet hoor, maar weer de voorkant. En natuurlijk de voet niet vergeten. Laat ik er even in trekken. Maken, frontveger, en de andere kant, achterkant, want er zit alleen maar grond aan, en witte vlekken omdat dat nog nat is,
zijn vlekken hoor, in je stier. Ja, mevrouw, dat is het graf van mijn mams. En de steen heb ik zelf mogen uitkiezen. En als ik hier toch sta, zet ik gelijk de dingen weer terug. De versiering. Dat is hele mooie ijzeren mandje, kuiltje terug. Nou kijk hoe diep ik moet bukken. Dan zo eens proberen. Kijk eens. Het is weer een mooi graf op mijn verjaardag. Kijk. Er zijn vlekken in de stier, als je dat ziet. Er zijn geen poepvlekken van vogels. En die haal ik eruit, die haal ik eraf, die poepvlekken. En nou ik dat zo goed bijhoud, met die nano shampoo, veeg ik die poep zo af.
Nou, vader en moeder, alweer, ik vind het goed, ik vind het mooi, als je het dan ook vergelijkt met Truus, kijk, tof, vuil, en dan die van ons moeder, ja, die is wel nat dan, hè. Je moet wel wat wachten totdat die droog is, zo. Nou, hoe was het weer? Ik heb, het was steeds beter doen met mijn dagen, hè? Maar het is nog niet helemaal over. Maar dat geeft niet, zolang dat er vooruitgang in zit. Ik had gisteren en eergisteren, en vooral 's morgens, heel veel last van mijn dagen, hè. Eergisteren was ik niet naar de wc geweest, want toen heb ik mijn auto gewassen. Maar nadat ik naar de wc geweest ben, was het ver over. En gisteren, ja, gisteren weet ik het eigenlijk niet, maar ben je wel zeer. Ik heb zelfs gistermiddag ben ik naar de wc toe gegaan. Ja, om 1:30. Eerst de tweede keer naar de wc, om 1:30, dat was een diarreeaanval. Dat was heel erg, maar dat luchtte daarna ook wel weer heel erg op. En dat tegen de avond voelde ik ook wat raas in mijn buik. Er waren alleen maar winden. En als je die niet vertrouwen, kunnen die maar beter op de wc doen. Als je een betere keer te veel naar de wc toe lopen, dan een broek vol natuurlijk. En nou vanmorgen, ik ben net naar de wc gegaan voordat ik hier naartoe ging. Maar er was maar weinig en na de wc. Onderweg hier naartoe had ik wel wat buikpijn. Maar nu ben ik weer bezig. Dan zitten mijn gedachten weer even ergens anders. En dan valt het wel mee. Maar ik ga lekker weer naar huis, een bak koffie zetten, peuk roken, deze film bewerken en op internet zetten. Dus ik heb lekker weer wat te doen. Oké? Nou weet ik niet wanneer ik weer kom hoor. Maar ik moet het wel bijhouden, want ik heb nou een nieuwe gieter. Ik moet het wel bijhouden. Want dan heb ik hem zo schoon. Als ik wel langer wacht, dan blijft het vuil eraan zitten, vast eraan zitten. Dus dan moet ik harder poetsen. Oké. Oude paps, oude mams, tot de volgende keer. Hoi. Zal hij wel zien, denk ik, hè? Dat ik die stenen net gepoetst heb. Die staan me daar een partij te blinken. Ik wou dat ik zo'n zoon had. Zou hij denken. Zou ze dat zien, ons moeder? Mam? Zie jij daar? Ik heb daar wel eens gehoord van wel hoor.
zomertoon. Nou, er gaan ook blaadjes erop liggen. Van die gele dingetjes. Die laat bij ons moeder. Een paar weken terug. Lag dat helemaal vol. Helemaal. En die boom bij ons moeder, die heeft dat ook gedaan. Maar het is net, hé. Als ik hier kom, waar die altijd de zon schijnt. Omdat we bij ons moeder onder de bomen zitten en onder de bomen doorlopen. Dan kom ik hier zo onder die bomen uit en dan loop ik deze kant uit. En dan loop ik naar het licht toe. En dan lijkt dat de zon schijnt. Dat is mooi. Hey Barry. Kijk, die vlinder, die gele met zwarte vlinder, die vliegt nou niet, want de zon die schijnt niet en het waait niet ook. Ik ga weer naar huis, die heeft nog op mijn omkruid staan. Oudoe, ondertoon, oudoe Barry. Suzuki S-Cross, maar dan een bruin hoor, hè? Ja, bruin, ik weet niet wat voor kleur. Bruin, normaal bruin.
de hoek in. Zo, dat past zo. Moet je er recht op zetten. En dan douw ik die sleutels, leg ik die wel erop. Ik heb die versies ernaast gevallen. Bij alle bochten hou ik hem tegen en bij de laatste bocht niet in een kleurtje naast de schoen. Even wachten hoor. Dan hou ik dat flesje, een bolzak. Ik heb er ook nog twee camera's mee. Uit. GPS, stroom eraf. Stroom eraf. Hier is geen GPS. Ja. Niks, want mijn balpen zit hier helemaal niet goed. Hier heb ik dat flesje. Dat is leeg. Dat heb ik in een plastic zak verzamelaar zak op zoeken. Dan heb ik eens een heleboel plastic dat op het aanrecht ligt in een zak gooien. Zie je er een beetje opgeruimd uit. Ja. Dit was het weer, mensen. Ik kom nog niet zo goed met mijn dagen, want ik ben al uitgeput. Ik heb bijna nog niks gedaan. Ja, ik heb dat graf schoongemaakt. Ik heb het zelf gezien wat ik gedaan heb. Waar het erbij? Je hing tussen mijn borstvaart dat ik afgeschoren heb. Dat is wel voor het beeld. Zo mensen. Wat was het nou? Ik wilde nog iets vertellen, maar ik weet het niet meer wat. Dat ik vind dat ik lekker bruin ben. En dat ik mijn broek uittrekken, dat dat toch niemand ziet. Mijn buik is ook veel te dik. Oh, mijn toewijzen dan. En dat moet niet kunnen. Ik eet maar één keer per dag. En in mijn ogen is super gezond. Aardappelen, groenten en vlees. Dat is wel altijd gezond. Ik heb gisteren heb ik spinaziestampot op mijn gehaktbal. Toch gezond eten. Eergisteren biefstuk. En vanavond weer biefstuk. Dan moet ik opeten. En dan heb ik allemaal gezonde producten. Van groenten. Een aardappelsoort. En vlees. En meestal is er een sucadelapje. Ik heb, nu heb ik witlof. Want ik vind die zure smaak van, die bittere smaak van witlof, dat vind ik best wel lekker. Er zitten kieuwaardappeltjes bij. En er zit hier nog aan een stukje vlees zit erbij. Wat dan weet ik niet. Kan ook een sucadelapje zijn. En ik heb rode kool. Een aardappelpuree en hazee-vlees. En dat is ook wel lekker. Dus dan doe ik die aardappelpuree, die doe ik door die rode kool heen mengen. Dat ik dan een soort stampot heb. En dat eet ik dan op met drie witte kadetjes. En die hazee-vlees, lekker hoor.
Nou, dat is toch gezond? Nou, mooi dat de zon weer schijnt, hè? Ik ben al blij genoeg dat het niet regent vandaag. Want ik had gedacht dat ik een regenachtige dag zou hebben. Maar dat is gelukkig gisteren geweest. Volop regen. Dus nu was het droog. Wat ik ook niet verwacht had. Dat ik mooi mijn moeders graf schoon kunnen maken. Ik heb er al plezier van één meneer. Op het graf. Begraafplaats. Die was alle graven aan het bezichtigen. En ik kwam net een hoek om. Die ging naar mijn moeders graf kijken, terwijl ik net wegliep. Ik denk zo, kun je zien dat die blinkt. En dat ze nog profijt hebben van mijn... heb ik profijt dat hij dat gezien heeft? Nou, nou stop ik met rollen. Bye bye!